Doordat alles heel te duurder wordt, denken mensen beter na over wat ze kopen. Ook op het gebied van kleding binnen de verhoringen te vernemen. Vooral denk ik dat een protte meisje de kachel thuis wel wat leger had. Dus kiezen ze wat jij een warmere trui of we houden dan van die bodywarmers, van die jongens op de bank is dat toch wel lekker warm. En in plaats van 20 graden 18 is dan iets extra's is altijd lekker. En bijvoorbeeld t-shirts lange mouw, hier we vorig hier eigenlijk net. En nu merk ik toch dat daar echt wel een goede verkoop in zit. Dus in plaats van een t-shirtje kwarte mouw onder de trui, dan hier met lange mouw. Dus dan ben je toch iets warmer gekleed. Hield dit meer mensen gaan bewuster naar je winkel. En komen dan ook maar een bepaald doel. Ja, ik ben mijn bewuste reden heen. Want ik hier naar school nodig. Dus vandaar dat ik hier even aan het struinen ben. En ben je eigenlijk altijd wel bewust in een koopgedrag? Nou, net altijd. Nee, dat loopt net. Dat kan ik net zeggen. Nee. Maar ik probeer je wel. Ik het meeste eerst even uit te denken van nou heb ik het nodig. Maar ik leer het ook net altijd. Nee. Want alles is natuurlijk wat duurder worden. Dus daar gaan we wel een beetje rekening mee. Maar ik leer soms een shirt uit en het was gewoon haar en dan koop ik dat wel. Maar ik denk toch wel een beetje minder dan ik dat vroeger deed. Ja. We hadden in sommige winkels hebben we klantentellers. En dan kan je wel zien dat er minder publiek in het algemeen in het centrum is. Maar wel dat de mensen die komen, wel bewust komen. En daar toch echt iets meer uitjouwen bij in de winkels. Dus het compenseert een werk weer een beetje. Ja, dus dat is wel een tendens van deze tijd. Dus ik denk dat je net volle te besteden nou, of mijn eigen gasrekening gewoon, ik zeg maar wat. Dat je dan toch even denkt van, als ik nou net de winkel in ga, dan jou kijk niks uit. Dus dan pas je eigenlijk een beetje op je eigen beurs.